In Excel maak je vaak berekeningen die je daarna kopieert naar andere cellen. Zoals hier. Is B3 maal C3. Enter. En dan kopieer je dat. Dit levert voor de meeste mensen geen probleem op. Het wordt al wat lastiger in deze situatie. Is B5 maal, en nou staat het uurloon hier, dat is een vaste cel, dus daar moet je aan denken dat je daar dollartekens omheen zet. Daarna kun je die formule kopiëren en gaat het goed. Nog lastiger wordt het in deze situatie. Maar met een fundamenteel andere manier van berekenen in Excel hoef je daar helemaal niet zo moeilijk meer over te doen. Je maakt de formule in al deze situaties op dezelfde manier. Is al deze uren moeten vermenigvuldigd worden met al deze uurlonen. Enter. Ik maak hem 1 keer en hij staat meteen in alle cellen. Ook hier. Is al deze gewerkte uren moeten vermenigvuldigd worden met dit uurloon. En ook hier. Is al deze prijzen moeten vermenigvuldigd worden met al deze indexcijfers. Enter. Dit is slechts één van de voordelen van het werken met dynamische bereiken in berekeningen. In andere tips heb ik al laten zien dat er ook speciale functies zijn die alleen maar werken met dit soort dynamische bereiken. En die zijn heel handig.